begin bij de constatering, wat zit er in die container? En als je erin slaagt om GFT en plastic daaruit te halen, dan hou je echt veel minder over in de meeste huishoudens. Dus het is bewustwording? Het is bewustwording en daarmee concludeer je ook, nou dan is het eens in de twee weken echt niet nodig. En dus verandert per april van dit jaar het afvalbeleid van de gemeente. Dan wordt het restafval niet eens in de twee weken, maar eens per maand opgehaald. Dit zodat we ons bewuster maken van het scheiden van afval. We hebben al een aantal jaren dat we ons inzetten voor afvalscheiding en voor goed ophalen van alle reststoffen die in het afval zitten. Dat gaat ook best aardig, maar we merken dat we ten opzichte van andere steden met een vergelijkbare omvang, vergelijkbare bebouwing, achter gaan lopen. En dat betekent ook dat wij steeds meer kosten moeten maken. En ja, die kosten vertalen zich in een afvalstoffenheffing die steeds verder groeit. Dat willen we eigenlijk ombuigen. Bovendien, in afval zit heel veel grondstof die je goed kan gebruiken. We kijken heel goed naar elke wijk. Nou, in de binnenstad betekent dat bijvoorbeeld dat we meer inzetten op het scheiden van groente, fruit, tuinafval en plastic afval. En dat halen we uit de reststroom en zamelen apart in. Veel Dordtenaren zijn het niet eens met het nieuwe afvalbeleid. Veel mensen zeggen dat één keer per maand echt te weinig is. Er wordt heel veel op gereageerd en veel mensen vragen zich dat echt af. En dat snap ik ook heel goed, want veel mensen hebben nu al een volle container. Als je naar kijkt, en die analyses hebben we gedaan, dan zit er in veel van de grijze bakken heel erg veel GFT en ook heel veel plastic. En door dat goed te scheiden, kom je uit op veel minder restafval. En dan, dat maakt het ook mogelijk om daar maar eens in de vier weken op te halen. Want GFT en plastic, dat wordt vaak opgehaald. Ja. De plastic afvalzakken worden één keer per week opgehaald. In Stadspolders en Dubbeldam krijgen bewoners met een tuin een bak voor plastic, blik en drankpakken. Die wordt dan eens in de twee weken geleegd. Het laten ophalen van grof vuil gaat €20 per afspraak kosten. Ja, dus inderdaad, dat klopt. Als je je grof vuil zelf wegbrengt, dan blijft dat gewoon gratis. Maar als je dat ophalen, kost dat €20 per keer. Is dat niet veel? Nee, dat is niet veel. Het is wel €20, dus je moet goed nadenken, wat ga ik doen? Maar er zijn veel andere gemeentes waar het ook gebeurt. En daar wordt soms een veel hoger tarief in rekening gebracht. Dat hebben wij niet willen doen. De gemeente is ook nog bezig met het plaatsen van meer containers in de openbare ruimte, zoals hier aan de Nieuwe Haven. Maar er wordt nog gekeken waar daar dan plek voor is.